Ja. Yo, ik spreek met Moesie. Ik ga je wat meer vertellen over deze boot. De Orania. De Orania van de koning Hollandse Leon brengt per keer zo'n 900 immigranten naar Zuid-Amerika. En neemt terugweg in de koelruimte, vlees en vrij. Het is een hele mooie grote boot. Dus er werden veel immigranten gebracht en teruggenomen. Dus ja, er zijn zoveel. Je kan zoveel doen daar. Je kan werken, je verdient goed. En, ja, ik bied jou op te gaan werken. Ik spreek met Moesie, ik zit op een boot zoals deze Oost. Hier zie je 3 harde werkers, ijzerwerkers. Ze werkten altijd met de hand omdat er vroeger niet zoveel machines waren. Het verdiende goed, het verdient nu nog steeds goed, maar nu werken ze met machines. Dus dat gaat veel sneller aan. Dus ja, daar zie je nog een boot op de achtergrond, cijfers, die vandaag zijn. Ja, en die verdient goed, dat wil ik zeggen. Daar moet je in haven gaan werken. Zie je van Monster College Oost. Ik ga je wat meer vertellen over de goederen van de schepen. Bij 90% wat wij gebruiken komt van de schepen. Telefoons, eten, dat soort dingen. Elektronica. Dit zit ook meestal op de boten, sinaasappels. Die komen vanuit Zuid-Afrika. Bestemming is Nederland, dat was voor Rotterdam, de grootste haven. Ik raad jullie aan dit werk te doen. Ja, fijne dag.